In het zuidwestelijk gebied van Nederland zijn 2000 mensen omgekomen. Ook het verlies aan vee was zeer groot. Ik hoor het nog in mijn oren. De wind woei tussen die kazernegebouwen door. En dat was gewoon vreselijk. En om 12:00 kwam een jongen, die was 's avonds in de stad uit geweest, in Roosendaal. En die zei, ik moest kruipen de poort binnen. Zo woei het. Amelander Richard Veldman wie is commando leger in Roosendaal. Hij wie een van de meesten die het vregen waren te helpen. Veldman hier net voor terug hoe grut de ramp echt wie. Nou, nee, dat denk ik niet. De soldaten kregen een belangrijke taak. De meesten zo gauw als mogelijk evacueren. Ik kan me nog goed herinneren, in een van die huizen, in de kamer, daar lag een oud mens, hè, al dood. En nou ja, daar konden we verder niks aan doen. Die zijn de volgende dag allemaal opgehaald. En ik geloof dat er dik 1900 doden zijn geweest toen in die jaren. Wat Veldman ek trof wie het grutte tal deerde bisten. Ja, ik was de enige boerenjongen in dat peloton. Want we zelf koeien hadden. Hè. Daar had je dus mee te doen. Hè. Die koeien stonden tot een uier toe in het water. Hè. En dat kon ze net redden? Nee, je kon ze niet redden. Nee. En ook paarden die op stal stonden, die ook geen kant op konden. Maar dan keek je door een raampje naar binnen en keek je een paard in zijn ogen. Nou ja, dat was natuurlijk niet zo prettig. Hè? Zeeland is het hutstoffend rodramp. Maar ook Ameland hiet de lijn onder de zwiere storm. Amelanders die het waarom denken aan de Wettersneedramp zullen net alleen nog denken aan het verhaal van de commando Richard Veldman, die het hulp daar. Nee, ze zullen ook denken aan Hotel Steinvoorten. Dat stier op dit plak. En het verdwoen in 1953 tijdens die Wettersneedramp Voslijn IC. Het Stwatte IC bij die storm. En dat is net het jinnigste. Er waren ook Amelanders die helpen na de ramp. Ze gingen met boten naar Zeeland om de mensen te helpen, een steentje bij te dragen. En zo had het Ameland altijd een bijzondere baan gehad met die Wettersneedramp in 1953.